Maandenlang houden ze een groot geheim verborgen, moesten ze hun beste zangtalenten zien laten en werden vrienden en familie voor de gek houden. Zo'n bewoners uit hier stapten uit haar comfortzone voor dit avontuur. Waar zit er achter het masker? Dat is het idee van het programma The Masked Singer, dat in hier organiseren wordt. Ik ben vorige juni ben ik al vregen. En al die maanden geheim haar ontpakken in geheim jongen. Ja, weer wel een heel avontuur. Is het lastig om die stil te houden? Ja, want ik heb een vriendin. En die ben heel oplettend. Maar voor de rest heb ik me heel goed stil houden in. Lekker mee praten en alle borrels. Werd het hoe de Maaszinger ging. Hamster, waar is het? We hebben ook gewoon mensen uit hier bij dingen, want ja, anders wordt het voor de zeur te lastig. En ja, we proberen voor alle leeftijden een beetje wat te doen natuurlijk. Maar ja, dat hebben we met de zeur dingen van alle leeftijden wat. Dus dan, nou ja, anders zou het makkelijker de meidje. Een lange tijd werken de organisatie aan deze joen. In hier waard volop speculeren over de Masked Singer, maar ze houden alles geheim. Nou is het eindelijk Safir. Het wordt steeds lastiger om het geheim te houden, want ja, er wordt van alle einde kanten vragen van, nou waar zit erin? En ja, nou ja. Dus het is nou mooi om dat geheim te houden. En ja, ik kies zelf dan al je geheime apps en dan mag mijn code inkomen, zodat mijn vrouw net zien hoe wat erin zit. Dus nou ja, volgens mij is het aangeslagen het geheim ook. De winnaar van de joen is Corrie Alting, die vermomd is als wolf. Ja, als dan echt het podium op maakt, dan denk ik wel van, nou ja, hoe gaat dit en ken ik het wel en nou ja, dat. Hè? De performance is maar, ik denk ik mag net te vol om mijn eigen pasjes in litten, dus ik ga met fok maar wat sadie in en nou, ik denk dan komt het wel goed. The Arizona sky, burning in your eyes. Your love.